Het waren hectische weken voor hoofdtrainer Van Wonderen. Er was kritiek van buitenaf op het functioneren van Van Wonderen. Het was 2 maanden terug nog 2-12. Maar er is een stijgende lijn te zien in de resultaten. Hoe laat is het nu? Nou, het is de spreekwoordelijke 2-12, 5-12. Dat is het nog wel, vind ik. Met name het besef van de positie waar we in staan als club zijnde. Dus dat je in een groep van competitieve clubs staat wat heel dicht bij elkaar ligt. Dat bedoelde ik eigenlijk met het is 2-12. Van het besef van elke wedstrijd is een gevecht en we moeten hier uitkomen door wedstrijden te winnen. Maar dat betekent dat als het verschil heel klein is, dat er niet zo eenvoudig is. Maar dat je elk procentje nodig hebt om wedstrijden in je voordeel om te doen slaan. 4 nederlagen op rij voor Heerenveen. Met daarin dus een karrevracht aan tegengoals. Want na deze nederlaag komt de positie van Kees Van Wonderen onder druk te staan. Het is logisch dat in het voetbal, dat zie je overal gebeuren, dat dan de blik even op een trainer wordt gericht. En dat natuurlijk is dat niet leuk, maar het hoort er ook bij. Het is ook logisch dat dat gebeurt. Ergens omarm je het ook wel weer. Het is mooi als het goed gaat en je wordt bedolven onder complimenten. Maar ik vind ook, het hoort er ook bij dat je soms in een moeilijke periode komt. En dat dingen niet gaan zoals je wil. Of dat het net allemaal tegen zit. Of dat je allerlei tegenslagen tegenkomt. En daar leer je ook weer een hele hoop van. Dus ik heb die periode ook wel omarmd. En het is nog weer een bevestiging dat het is allemaal heel relatief. Dat het hartstikke leuk is om goede periodes mee te maken. Maar dat dit dus ook kan. En wat dat dan met heel veel mensen doet. En wat voor reactie dat teweeg brengt. Dat is ook waardevol om te ervaren. Sarawi. 1-0 Heerenveen. Nou is hij niet veel ruimte. Hij heeft natuurlijk ook een goed schot. Wat heet. Luc Brouwers. En hier is het 3-0. Op het moment dat je niet in een goede fase zit en je wint dan weer een wedstrijd waarbij je jezelf het gevoel geeft dat het spel technisch heel behoorlijk in elkaar zat. Dat geeft het belangrijke vertrouwen. Vertrouwen, dat weten we natuurlijk met z'n allen ook al lang, is daarin heel belangrijk. En bij ons ook. En wat ik het meest belangrijk vind, is dat ons spel eigenlijk beter wordt. Dat je jongens beter in hun vel ziet komen. Dus ik denk dat Andries Noppert weer beter in zijn vel zit. Dat Sven van Beek zie je met de week beter worden. Simon Olsen doet het hartstikke goed. Luc Brouwers is nog niet zo lang bij ons, maar zie je eigenlijk iedere week beter en comfortabeler worden met de andere spelers. En zo zijn er allerlei voorbeelden. En dat zorgt er ook weer voor dat het elftal beter functioneert. En dat zien we volgens mij met z'n allen terug. Dat het oogt stabieler en beter op elkaar ingespeeld. Nadat er ook werd gewonnen van Vitesse, ging de selectie met een goed gevoel de interlandperiode in. En in die tijd is het tijd voor andere dingen. Dus ook voor trainer Kees Van Wonderen. Dus zeg het maar. Een favoriete film? Nou, ik ben toevallig onlangs met mijn dochter naar de Hunger Games gegaan. Dus dat is eigenlijk de meest recente film die ik gezien heb. Favoriet vakantieland? Ik ben heel graag in Nederland. Maar ik vind het ook lekker om in een warm land te zijn in Spanje of in Italië. Als ik er dan toch één moet noemen, misschien Italië. Omdat het eten daar ook geweldig is. Heb je nog een bestemming waar je graag heen wil? Genoeg. Maar wij zijn een aantal jaren geleden in Australië geweest. Daar zouden we graag nog een keer naar terug gaan. Een favoriet muziekgenre? Ik ben best breed georiënteerd. En met name de afwisseling vind ik daarin prettig. Ben je het eens met de muziek in de kleedkamer? Nou, niet altijd. Ja, je moet ook meegaan met de generatie om je heen. En binnen die generatie is ook niet altijd één lijn in wat zij als goede muziek ervaren. Dus het verschilt. Een andere sport beoefenen dan voetbal, wat zou dat zijn? Nou, padel is tegenwoordig heel populair en wij zijn ook aan het padellen. Dus padel is op dit moment vrij hot bij ons. Hoor je af en toe een bijzonder of een favoriete Fries woord?
Nee, het eerste wat me te binnen schiet is Herveen. Maar voor de rest, voor de rest niet echt. En tot slot het motto van Kees van Wonderen. Ja, geniet vandaag en kijk naar morgen is een motto. Maar ook als je doet wat je leuk vindt, hoef je eigenlijk nooit te werken. Dat zijn ja, twee motto's die regelmatig bij mij naar voren komen. Na een aantal dagen vrij is de selectie inmiddels weer vol in training voor de wedstrijd van aankomende zaterdag. En dan is het toch net iets prettiger als je in een betere fase zit. Ja, de sfeer is wel anders en dat heeft vooral te maken met het gevoel wat de jongens, de spelers zelf mee hebben met het spelen op dit moment in dit elftal. Ze krijgen steeds meer vertrouwen in elkaar of in de manier van spelen. Op een gegeven moment geef je jezelf dusdanig gevoel dat, dat je op elkaar kan vertrouwen en dat dat leidt tot een resultaat. In die fase zitten we eigenlijk nu. Dus steeds meer de bevestiging geven. De spelers eerst naar hunzelf, maar dan ook naar elkaar. Van, hey, maar wij doen eigenlijk steeds de dingen steeds beter met elkaar. En dat betekent dat we heel, heel sterk kunnen zijn. En dat leidt uiteindelijk toe tot resultaten die we met elkaar halen. En we zijn nu even met een break, een internationale break, er tussenuit geweest. Er zijn ook een hoop jongens, hebben we niet gehad op het veld. Die komen nu langzamerhand weer terug. Dus dan is het weer zaak om tegen Fortuna weer zo goed mogelijk weer met elkaar op het veld te staan.